Die Bijbel zegt dat een vrouw wat 12 jaar een bloeivloeiing geleden. Hij heeft bij je rondgehaald op zijn omstandigheden. Hij was bij die verkeerde plekken aan. Maar hij dacht het aangebreekt. Dat hij is aan. Lijkt mij ik zie hem. Zou het hier die story samen met allemaal iemand. Misschien zit je ook daar zo die blij in je huizen. Mensen zien hem niet raken. Sama zei aan pizza man. Hij roept je op de naam en kent je weer zijn. Money wali wat zit hij in die man. Kwam hij net naar die jelle toe. Die vrouw, om zijn leven rechten gekleed, moet hij een besluit genomen. Die dan leert van je mens af. Vandaag maak je die rechte besluit en los om mensen op pensions te zoeken. Mijn pa, hij heeft gezegd tussen mensen en die boodschap komt. Dat is iemand op pad. Someone is on the way. Ik praat niet van Jankjes op pad. Maar dat is iemand wat omstandig is. Wat op pad is. Dat is iemand wat je leven kan verbeteren. Dat is iemand wat kan leren hoe wat iemand kan toemaken. En hij luistert zo. Oh yes! En hij komt terug. Ik was misschien op die verkeerde plek. Ja! Misschien was mijn omgeving die verkeerde hier. Misschien was mijn vriendenkring die verkeerde hier. Maar ik moet nu een besluit nemen. En hij neemt die besluit en zei: ik ga naar die man toe. Ik ga naar die man toe. Misschien ga ik mijn genezen daar krijgen. Ik hoef niet een gesprek met hem te hebben. Maar al wat ik nodig is om net aan te raken. Dat is mensen wat denken. Om je leven veranderen. Zij moet een diep gesprek met die Heer te hebben. Zij moet niet een diep gesprek te hebben. Al wat hij moet net maken, laat hem toe, let de hinter. Zij hoeft niet te komen. En om nog te confronteren van te zeggen. Maar ik is dan dangless. Alleen moet mij dangless. Zijn vrouw komt. En als hij zoekt, die skaren staan. Weet me waar hij zei: nee, wat? Hier, ik zal niet hier komen. Maar iets, wanneer het jouw dag is, dan is het jouw dag. Wanneer de Heer het jou roept, dan roept hij jou. Ik weet niet, weet je gevoel, want ik zag jou hier achter. Je moet gewoon maar eerlijk gezegd, ik ben iets blij voor zitten, je moet recht maken. En dan zoekt hij zo, man. Mijn vrouw zei: ik druk hier niet zo. En als ik hier ga drukken, ik wil nog eens een meester. Ik leid aan zeker. Ik wil niet zijn meester, ik leid aan dit. Maar al wat ik wil net aanraken. Net aanraken.